Deze tweetakt is echt niet gemaakt voor dit soort koude nachten. We gaan even lekker een stukje rijden. In het donker. Ik gebruik heel veel mijn knipperlicht. Het is natuurlijk heel handig om te doen, want ja, je bent nu een motorrijder. En heel veel mensen zeggen van ja, supermotor, ik kan nog geen wheelie, waarom gebruik ik knipperlichten, bladibladibla. Nou kijk, tuurlijk wil ik coole dingen kunnen. Maar dat gaat alleen op plekken waar het gewoon ook mag. Waar het veilig is. Ik moet oefenen. Ik ga geen gekke dingen doen. Als beginnend rijder doe je het gewoon rustig aan. En vanzelf gaan het trouwens. Ik weet wel dat ik weer zacht ging rijden. Oh, het is echt zo koud. Binnenkort ga ik beginnen met wiers oefenen, dat is wel iets wat ik heel graag wil. Dan ga ik lekker op een veilige plek doen, zonder te veel mensen en zeker in het verkeer. En dan moeten we daar ook weer naar links toe, dus het is zeg maar links wat ik ga doen. Ja, wat ik dus zou zeggen, die stoplichten registreren niet dat ik hier sta. Dus soms heb je dan wel geluk. En soms sta je hier serieus gewoon echt, volgens dat je denkt, oprecht 3 minuten. En 3 minuten is echt veel. Heel erg irritant namelijk. Stotter is echt irritant in heel veel toeren, maar ja, ik weet niet waar dat komt. Kan ook door de cilinder komen. Of nou mijn cilinder, mijn zuiger. Ik moet mijn zuiger binnenkort even laten verwisselen. Nou, later zelf natuurlijk, maar het moet wel weer gebeuren. Mijn beta was heel makkelijk hoor, dat was echt nooit een probleem. Maar als het probleem was, dan draaide ik 1 keer mijn schroefje even opnieuw afstellen van de carburateur. En dan is het gewoon goed geweest. En dat is nu echt zo anders. Echt wel een beetje. Heerlijk zeg. Jongens, jullie ga ik echt wel kunnen hoor. Jullie gaan het zien, dat ga ik echt wel kunnen binnenkort.